Zaterdagochtend 20 juli, nog voor 9 uur, rijden we de prachtige camperplaats af. Sonde-Ossen Ferry Center. We zijn vroeg en dat heeft een groot voordeel, er is nog geen kip op de weg. Op dit smalle weggetje. En vooral op dit smalle weggetje is dat wel prettig. Dit fjord lijkt wel een spiegel. Wat een prachtig gezicht. Dit is het einde van de Noordfjord, de Innvik Fjorden. Het is rustig op de weg, maar wat gebeurt hier? Totaal geen paniek bij deze geiten. En ook de automobilisten die blijven er gewoon rustig onder. Het is Noorwegen, hè? We komen bij een veerboot. De veerboot van Lavik naar Oppedal. Over het Sognefjord, of het Sonjefjord. Dat is wel een hele lange rij hier hoor, dat zijn we niet gewend. Er komt een boot aan, maar die gaat zonder ons ook weer weg. Alleen de linkerrij mocht mee. Wij moeten nog even wachten. Het duurt niet echt lang, maar daar heb je de volgende boot ook al. Het is voor het eerst dat we een behoorlijke drukte hebben bij een boot. Afgelopen paar keer, we konden er eigenlijk zo op zonder te wachten. Maar hier was een hele grote groep auto's in 2 kolonnes. En de eerste kolonne mocht eerst en wij konden er niet meer op. Maar de volgende boot die komt toch sneller dan dat ik dacht. Maar blijkbaar zijn er toch twee boten, terwijl er daar ook nog eentje ligt, die doet niks. Maar, 12 uur op onthoud. Zoiets hè? Ja, Dat denk staat ik in wel. het boek. Ja. Dus hij doet er 20 minuten over. We staan vooraan, dus we zijn er ook snel weer uit. Dus alles valt nog wel mee. Ik hoop het. Jawel. Ik hoop het. En dan zijn we in de haven van Oppedal. Niet te hard over deze drempel en daar links zie je alle auto's al staan die weer terug willen naar de andere kant. Het is hier een en al water, eilandjes, bruggen. Dit is de Hagelsundbrua en iets verder heb je de Noordhordlandbrua. Die E39, dat is een geweldige mooie route. Echt aan te bevelen. 3 kwartier later, net onder de stad Bergen, weer een veerboot. Bij Haljen. En dit wordt een wat langere vaart, ongeveer 3 kwartier.
Ons doel vandaag is camping Sponavik, onder het dorpje Leiervik. Het heeft een Nederlands sprekende eigenaar, Harald. En daar heb je de camping al. Oeh, kunnen we hier nog wel bij? Maar Harald is de rust zelf en hij regelt een mooie plek voor ons. Hier zie je onze route. Inderdaad alleen maar water, veerponten, bruggen. Het is gewoon prachtig. Hier komen we bij bergen en net daaronder een lange boottocht. En dan komen we hier bij onze camping. We staan vlak aan het water. Echt een hele mooie plek. Waar ben je er weer vroeg bij vandaag, jongen? Ja, het is nog niet eens 9 uur, hè. Het is niet eens 9 uur en we rijden alweer. Eigenlijk is dit de laatste lange rit door Noorwegen. We rijden weer over de E39. We gaan nu richting Stavanger. En dan verder naar Kristiansand. Daar in de buurt hebben we een camping. Morgen blijven we daar even nog een dag. En dan gaan we naar de boot. De boot die hebben we gereserveerd gewoon via internet. En die gaat overmorgen om 1 uur 's middags. Het is een snelboot. Dus die doet er nog niet eens 3 uur over, geloof ik. En dan zitten we in Denemarken. En dan zitten we toch. Maar eerst even dit ritje. Er wordt slecht weer verwacht. We hebben nu alleen veel wind, maar het is nog droog. Dus ik hoop dat het zich een klein beetje beheerst allemaal. Dat het weer een mooie rit wordt. We gaan ook weer met een veerpont deze route. Dus het wordt weer een mooie rit. Ik ben benieuwd. We spreken elkaar later. Eerst even deze groep mantelmeeuwen ontwijken. Ik heb er geen één geraakt. Maar aan deze tegenliggers te zien komen we weer bij een veerpont. Het is de boot naar Mortavika. En deze dame die maakt nog even een foto van ons nummerbord. Ik denk ter controle of zo. En ze wijst ons naar rij nummer 6. Rij 6, helemaal naar die kant, naar rechts. Ik ben steeds onder de indruk van de soepele gang van zaken rond de veerboten. Wat hoor ik toch allemaal voor alarm? Ja, dat zijn autoalarmen. De boot is aan het varen en die beweegt. En kennelijk reageren die alarmen op onverwachte bewegingen. En dan gaan ze aan. Kijk, daar gaat er weer in. Wij hebben geen alarm. Heeft ook zo zijn voordelen. Hè? Maar het leuke is, die E39 die zit dus onder de veerponten. Elke keer dan krijg je zo'n veerpontje. En je nummerbord die wordt gefotografeerd en ja, die hebben we gekoppeld aan een betaalpasje. Dus we kunnen eigenlijk gewoon doorrijden. Je hoeft niet naar een kassa, je hoeft niet naar wat dan ook. Je rijdt zo de pont op, ze zeggen lijn 6 moet je hebben of lijn wat dan ook. En dan ga je erop en je rijdt er ook zomaar weer af. De rekening komt later. Dat natuurlijk wel. Maar volgens mij valt dat qua hoeveelheid geld nog wel aardig mee. Deze overtocht die is een overtocht van 9 kilometer. Hij schudt aan alle kanten. Nou. Ik denk dat we maar een beetje blijven zitten. Want het is buiten ook een beetje fris, koud. En het is heel ander weer dan gisteren. Over welk water gaat deze nu? De Bokmafjord.
Wat zeg je? De Bokmafjord. Nee, het is de Boknafjord. Oh, wat jammer. Ja. Maar een handelssysteem. Die Noren die zijn niet gek. Die hebben alles goed onder controle. Heel mooi land. Ja, het schiet ook lekker op zo. Echt wel. En prachtige wegen. Ja. We volgen steeds de E39. Ook al roept Google Maps steeds dat we linksaf moeten. Maar ik ken de voor- en de nadelen. Oeps, hier is trouwens een aanrijding gebeurd. Maar ik ken de voor- en nadelen van Google Maps en ik ga doorrijden naar Christiansand en dan pas richting onze camping. Maar hier komen we bij een rotonde en dan gaat het mis. Ik pak hier de verkeerde afslag. Ik had de volgende moeten nemen richting Christiansand. Maar ik heb dat niet door. Andere auto's die draaien ook om. Wij draaien ook om. Terug naar de rotonde. En dan volg ik de aanwijzingen van Google Maps. En dat had ik nooit moeten doen. Helemaal fout. Het wordt hier aardig smal. Sterker nog, de weg wordt zelfs onverhard. Blijkbaar zijn we niet de enige die Google Maps gebruiken. Maar dit willen we toch echt. En dan zijn we bij de camping. Kielefjorden Camping. We mogen van de eigenaresse zelf een plekje uitzoeken. We hebben een hele mooie plek. Mooi uitzicht op het water. Hallo dan Joop, we zijn er. Wat een prachtige helse tocht. Jongen. Vanochtend 8:45 vertrokken en het is nu 4 uur en we zijn op de plaats van bestemming. Het had wat voeten in de aarde, die route hier naartoe. Want we weken toch van de hoofdroute af. Een weggetje, de F203, moet je niet meer doen. Nee, te smal, te klein, te spannend. En daar hadden we allebei eigenlijk niet zoveel zin in. Maar hier op de camping komt alles goed. Het is de camping F.J. Kielefjorden. En die wordt geleid door een mevrouw Nita, onder andere. En als je naar binnen kwam bij de receptie, nou dan kun je niet anders doen dan deze kaneelknutter kopen. De geur die kwam je tegemoet. Dus nou even relaxen. Smakelijk. Smakelijk. Ook deze route was geweldig mooi. Ondanks het mindere weer. Vanaf hier wil Google Maps steeds op elke kruising dat ik linksaf sla. Maar ik wil over die E39. Ik laat me niet verleiden. Tot aan dit punt. Daar gaat het fout. We volgen Google Maps. En dat moet je toch hier niet doen. We zijn blij met deze mooie plek. We lopen even rond. Deze meneer ook. Links zie je de brug over de rivier de Otra. Hé Job, je ziet er een beetje nat uit, jong. Ja, ik moest even wat wegbrengen naar de vuilnis. Dus daar 100 meter lopen. Het was droog. En op de terugweg was het niet droog. Ja, het valt mee. In Nederland trouwens, Enschede. Zo, wateroverlast. Ik ben benieuwd thuis. Alles wat nu valt, valt morgen niet. Morgen is het droog. Dus maak je maar geen zorgen. Maar ben je positivo? Ik ben een positief hoor. Ik ben altijd geweest, alleen niemand ziet dat. Want je wordt ondergewaardeerd. Ik word ondergewaardeerd. Oh, schatje toch.